hallo. Van der is november de 10e. Maar als je kan, dan helge dag, het naast de Remembrance Day. Doordat we al die soldaten en al die mensen wat ihr Leben gegeven hebben en dan een Krieg gevaard. Door een beetje eeren. En we hebben nu hier in vrede in het land. Die mensen hebben allemaal ihr Leben abgegeven en voor ons gevaard. Wat we hebben. Van der wil ik wat merken. Dat noemt zich clarified butter. Kloare butta. Wist je dat ook, want je gewone butter en een pound aan doen en waar je eenmaal een regen draaien, daar riekt dat waarom daar de spetsnees meest niet zijn kan. En dat smaakt maar zo schijnbaar met butter als een brood en een kerken dat over. Want het voedsel rekenen dat kan ons rekenen van 374 graden Fahrenheit. Daar rekent hij wanneer het zo heet wordt. En waar je dan klaar merkt, zoals ik van der wiesen, dan krijg je een extra 112 graden eruit. Dan is dat 426 graden Fahrenheit, als je dat afhangt te rekenen. Dat geeft je genoeg tijd om schwimmen gewoon een beetje het venster openmaken, want dan ben ze rekenen dat. En we gaan, dat wordt van der wel, dan kun je dat wiesen. En dat zei je einfach, en die kan je aankijken en dan heb je smakke hele butter. Want je butter die heeft de glans maakt en butta, dat hoe je niet moet blijven met dem stuk, maar dat vlees zo waar we die thuis merken. Waar we eenmaal abkijken doen, dan heb je die glans, dat wordt er alle buiten en dan regent het lang niet zo leeg. Zo, hier wil ik dat wezen wat we dat doen. Dankzij. Ja, nu kan je zijn, nu heb ik den brenner maar half opgeschroven. Dan we dat groepje erin op. Dan doen we dit piet butter hier. Dat doen we hier neer en dat werden we maar zacht verderven. En dan worden we eenmaal kerken dit, dan werden we dat zeer zacht kerken, niet te schrikkelijk opschrijven. Zeer naadjes kerken. Voor een stuk 5 minuten. En dan werden we dat tegen 7 en dan hebben we kloare butter, wat je zijn. Ja, dat kan je zijn, dat boezig versmelten. Die gaan den brenner maar zeer leeg. En dan, wanneer dat is eenmaal afhangt te kerken, dan dat eenmaal aanbreken en dan steekt 10 naar 15 minuten door dat dan kerken. Dan als het wordt de alle ruitje danst, ruitje kerkt. En dan de glans eerst dan oingen. En dan worden we tegen 7 uiten en dan hebben we zeer smakke hele klare butter. En dan kan je de brokken hem ergens wat broeden en weet niet wat alles. Meest van daar zijn je voor sure half versmalten. Oh, wat zit er was zeer smak. Ja, nu hebben we dat am kerken. Dat is zeer fijn naadjes kerken en dan worden er nog schuim dat. Maar dat we een eenmaal hier en dan doen we dat schuim er nog maar bij een beetje raufschaten, krijg ze staat. En dan wordt het nog alle tegen 7. En dan hebben we zeer smakke klare butter. En eenmaal aanbreken, anders verbrandt het niet dat. Kijk maar, de boven zwaamt al een beetje voort van de glans. En dan wordt het een beetje zeer boven afskimmen. Een beetje afschaten. Krijg ze staat. Zo, nu hebben we dat hier meest, alles erop, hier boven, dat is ganz boven. Kijk maar dat zo'n eindigheid. Alles uit een gruis, dat wordt het merkt te rekenen wanneer de butter heet merken dat. Nu kijk maar, nu hebben we al dat eindigheid hier afgeschapt. Hier eenmaal aanbreken, dat is nu meest eruit. Ik dacht, ik wil het van daar bij 10 minuten kerken. Die zijn namelijk van 10 bij 15 minuten. En dan hebben we het tegen 7 en dan hebben we zeer strome butter. Ja, nu heeft het about 10, 12 minuten gekerkt. En nu zijn we eruit van de 7. Oh, maar kijk maar hoe stroom dat is. En dat braucht man zeer weinig hart om dem kerken houden. Kijk maar dat, hoe je moet kijken, dan braucht man zeer leeg te brennen. Dat kerkte maar zo fijn. So, ik word het about nog eenmaal 2 minuten, 12 minuten en dan willen we den afzien. Oké, dan heeft nu 12 minuten gekerkt en nu kijk maar hier hebben we een zeer fijne zeef.
En dan zien we dat was er daar. Kijk maar dat, dat staat. En dan zal de glans, de meeste glans. Ja, kijk maar dat. Oh, dat is goed nog. En dan ga je dit glas terugsturen en dan echt de eik, ja. Kijk maar dat. En zo'n blok dat je hebt meest vaak een halve liter. Ja. Ja, nu kijk maar dat. Nu wordt het maar dik kloare butta weer. Kijk maar dat. Ja, oh, dat is dat juist nog. En daar gaan we dit terugschrijven. En dan gaan we de ei gehabt. Wat is dat? En dan wanneer het koud zijn, dan is het ei gehabt en dan ga je die weg zetten. En dan ga je zo'n butter wat je kan gebruiken om ergens wat broeden. Dat is wat ik doe. Ik doe veel butter gebruiken. Ja. Nu kijk je maar dat. Oh, kijk je maar dat. Bloos, zeer stroom. Dankzij, kijk je proef dat ook. Zo'n butter is sehr veel wert. Die riecht niet zo leeg. Dat schmeckt maar zo schön, maar iets voor butter maakt dat. Dankzij. Ja, daar heb je een klare butter. Mensen veel gelijk tomaten. Wat zien ze? Dankzij hier van Strukland, Manitoba, klare butter.